God is goed, God is goed. Je wilt even een intermezzo maken. Ja, maar het was geleid door de Heilige Geest. Halleluja. Dank u, Heer, dank u. Halleluja. Dank u, Jezus. Ik ben in de stemming en ik ben in de sfeer. De Heilige Geest is hier. Hij is hier. Halleluja. De Holy Ghost is hier. The Holy Ghost, the Holy Ghost. Yes, Lord.
Wat warm. Hij is onze God. Hij is onze meester. Hij is onze heiland. Hij is onze verlosser. Hij is onze zaligmaker. Hij is de Heer der heerscharen. Hij is de leeuw van Juda. Hij is de blinkende morgenster. Hij is het lam dat geslacht is. Hij is de Zoon van God. Hij is de Zoon des mensen. Hij is de eeuwige God. Hij is de man die gegaan is naar het vrij. Hij is Jehovah. Halleluja. Jezus. Jezus. Halleluja. Oh, ik dank God. Ik prijs hem voor u allen. Ik dank hem voor uw geest, voor uw ziel. Want uw ziel zal behouden worden. Want hij is gekomen om uw ziel te behouden. Hij is gekomen om ons te leren wie de Vader is. Hij is gekomen om zijn leven te geven. Alleen dat wij konden leven en overvloed hebben. Ik dank hem dat hij dat gedaan heeft. Ik prijs zijn naam. Wat waarom? Hij is God almachtig. In Jezus' naam. Halleluja. Mag ik een taal van een applaus voor onze koning. De koning der koningen. En de Heer der heerscharen. Zijn naam is Jezus. Zijn naam is Jezus. Halleluja. Halleluja. Oh, wat is goed. Amen. Halleluja. I'm so excited. Ik ben zo blij om hier te zijn vandaag. Ik ben God dankbaar. Ik ben God dankbaar voor de zielen die komen. Ik ben God dankbaar voor de overwinningen die hij brengt. Ik ben God dankbaar voor de regio die hij geeft. Ik dank God voor het gebied dat hij geeft. Ik weet dat hij zal sturen de mensen. Hij zal de Bonoman sturen. Hij zal al deze mensen sturen die hem nodig hebben. Hij zal de witchcraft sturen. Hij zal de Bonoman sturen. Hij zal de heksen sturen. Hij zal de verlorenen sturen. Alleen om zijn woord te horen. En zijn woord is het evangelie. Halleluja. Halleluja. Jezus leeft. Amen. Amen, amen, amen. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Dank u, broeder Marino. Yes. Dank u, zuster. Shannon. Dank u wel. Amen. Ja, toch. Kom zitten om te checken. Halleluja. Mensen, nogmaals, ik groet u in de wonderbare naam van Jezus. Het is inderdaad een wonderbare naam. Amen. En wij mogen delen aan deze wonderbare naam. Omdat wij vandaag de dag christenen genoemd worden. Yes. En om christen genoemd te worden vandaag wil zeggen dat wij de genade van de Heer ontvangen hebben. Want een christen is waarlijk iemand die is opgestaan met de Heer. Maar je hebt vandaag ook christenen die niet echt zijn. Ze noemen zichzelf christenen, maar ze zijn dat niet. Het zijn wolven en schapenvacht die tussen de schapen zitten en ook mekkeren of blaten met de geiten en met de lammen. En dan denk je, het is een schaap. Niet wanneer een schaap blaat, is het een schaap. Sommigen lijken op schapen, but they are wolves. Een wolf, als je goed luistert naar een wolf, dan maakt hij een geluid. Woe! En dat is hemelsbreed tegenover het maar toch kan hij nadoen. In plaats dat hij zijn bek opheft om te doen, dan zit hij tussen de lammen, tussen de geiten, tussen de schapen. En dat doet hij. En dan denk je, it is a sheep. But you better watch out. Want hij heeft tanden van een wolf. Wie is bang om zijn hand in een schapenbek te zetten? Niemand! Een schaap rent weg
van je, als je je hand in zijn bek wil doen, rent hij weg. Niet de wolf. Dus ook al heeft de wolf een schapenvacht aan, zet je hand in zijn bek, zul je voelen dat het geen schaap is. En velen zitten hier, die denken dat zij schapen zijn, but you are a wolf. Je ruikt als een schaap, maar eigenlijk, als ik een beetje dichterbij kom, dan ruik ik wolf. Dan ruik ik wolf. Als iemand parfum gezet heeft en de persoon staat bij de deur, ruik je zijn of haar parfum? Nee, je better come close. Till in de nek. Wat heb je gezegd? Oh, tot in de nek, want dan zeggen ze, ruik je mijn parfum? Nee. Ik ga naar nekje komen. Wil je een wolf kennen? Ga dichter bij en ruik. En dat zul je zien. En een wolf hoef je niet te dichtbij in zijn nek te komen, maar op afstand als stinkt hij. God is goed. Amen. God is goed. Mensen, voordat ik verder ga, laten wij baden. Laten wij niet vergeten om te baden. Want de politici, die hebben de mensen een beetje verboden om te veel te baden. Want crisis. Er is niet genoeg water. En Wilders heeft het gisteren gezegd. Daarom begint het te stinken aan de linkerkant van hem in het parlement. Want de parlementsleden baden niet. En het begint te stinken. Dus nu ga ik weten wie je bent. Dus nu maak je gebruik van de gelegenheid door al die tijd in de was. En nu is het legaal. Je hoeft niet te baden. Dus je komt met goedemorgen, goedemiddag, goedenavond in je ogen. Afvoeren dat je zelf, als je het krab haal je vlees eraf. Sjakkes. Waar gaan we naartoe? Waar gaan we naartoe? Halleluja. God is goed, mensen. Vandaag is mijn thema voor de Bijbelstudie. Wie is Jezus eigenlijk? Je ziet de laatste keer kom ik met wie is God, wie is Jezus, wie is de Heilige Geest. Maar wie is Jezus? Wat is de openbaring van Jezus? Het is Bijbelstudie, mensen. Zometeen gaan we het offer ophalen, zometeen, weet je, zal ik mensen introduceren. Maar ik voel gewoon om gewoon te beginnen direct met deze flow. Wie is deze Jezus? Hè? Je volgt hem, je dient hem al jaren. Wie is hij? Wie kan mij zeggen? Wie is Jezus? Hij is de? Oké. Is hij dat alleen? De verlosser, de bevrijder. Oké, de verlosser, de bevrijder, de zoon van God. Wat nog meer? De genezer. De zaligmaker. De almachtige. Hij is de Christus. Onze schepper. Oké. Hij is ook de zoon des mensen. Dat heb ik niet uit uw mond gehoord. Er is een verschil tussen zoon des mensen en zoon van de Allerhoogste God. Mensen, laten we gaan naar Johannes 16. Johannes 16, halleluja. We gaan gelijk bidden. We beginnen met de Bijbelstudie, mensen. Als er vragen zijn, schroom niet. Schroom niet. Oké, halleluja. Schroom niet. Halleluja. Mattheüs 16. Laat mij dat ook even voornemen. Oh, sorry, Mattheüs 16. Mattheüs 16. Sorry. Ononyami. Mattheüs 16. His name is Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. His name is Jesus. Hallelujah. Jesus. His name is Jesus. Hallelujah. Dat is hier. Ja.
Mattheüs 16 vanaf vers 13. Wie is Jezus? Wie is God? Behalve onze Heer. Dus hij is nog iets anders. Want wie is God? Behalve onze Heer. Dus hij is nog iets. Wie is God? Behalve onze Heer. Maar niet zo begrepen. Ik ga dit stukje lezen omdat u vandaag Petrus bent. En dan ga je zien wat God doet, wat Jezus doet met Petrus. De belijdenis van profeet Tua. De belijdenis van zuster Nadisha. De belijdenis van zuster Patricia. De belijdenis van broeder Marino. De belijdenis van broeder John. Vul het maar aan. Hebt u een belijdenis? Hebt u ooit beleden bij de Heer? Nee. Wat hebt u gedaan voor de Heer waarbij u moest belijden? Luister, je gaat rustig lezen en dan hoor je. Heer, dank u wel met God voor deze Bijbelstudie. Dank u wel, Heer, dat u mij hierin leidt, o mijn Vader. Heer, u weet dat ik helemaal afhankelijk ben van u. Ik dank u, mijn God, Heer. Helpt u mij om deze boodschap, deze Bijbelstudie goed over te brengen, o Heer. In Jezus' naam. Amen. Toen Jezus in de omgeving van Caesarea Philippi gekomen was, vroeg hij zijn discipelen en zeide: wie zeggen de mensen dat de Zoon des mensen is? Luister hier, mensen. Zie, ik wil het eerst lezen, maar ik kan niet. Ik moet het uitleggen. Wat zegt de Heer Jezus hier? Wie zeggen de mensen dat de Zoon des mensen is? Hij heeft ze het antwoord gegeven. Hij heeft de discipelen het antwoord gegeven hoe de wereld hem ziet. Dat is de diepte hier. Het is net als wanneer iemand je zou vragen. Iemand kan je vragen van: ik heb 2 tientjes in mijn zak. En dat artikel kost 20 euro. Hoeveel geld heb ik in mijn zak? Hoeveel geld heb ik in mijn zak? Dus de persoon heeft je dat gezegd. Zo zegt de Heer dat hier. Hij zeide tot zijn discipelen: wie zeggen de mensen dat de Zoon des mensen is? En ze begrepen het niet. Maar eentje zal opstaan en die zal het weten. Luister. En ze zeiden: sommigen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een der profeten. De Heer zegt: nee, niet dat bedoel ik. Want weet je wat? Petrus hield zijn mond stijf op elkaar. Hij hield zijn lippen stijf op elkaar. Want Petrus dacht: deze discipelen die zeggen zomaar dingen. Hij was bedacht, hij stond en hij dacht na en de Heilige Geest sprak tot hem. En hij was stil. Want Jezus heeft gevraagd: wie zeggen de mensen dat de Zoon des mensen is? En ze zeiden, sommigen zeiden: Johannes de Doper, dat is een mens. Anderen Elia, ook een mens. Weer anderen Jeremia of een der profeten. Dat is wat ze zeggen. Hij zeide tot hem: maar gij, wie zegt gij dat ik ben? Wie zegt gij dat ik ben?
En luister goed. Simon Petrus antwoordde en zeide: Gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus antwoordde en zeide: Zalig zijt gij, Simon Barjona. Want vlees en bloed heeft u dat niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. En ik zeg u dat gij Petrus zijt, niet Kado. En op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen en de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. Oh, halleluja! Wauw! Ik zal u de sleutels geven van het koninkrijk der hemelen. Dat wil zeggen, de sleutels van de dodenrijk zijn reeds in je zak. Yes. Amen. Ze zijn reeds in je zak. Maar van het hemels koninkrijk gaat de Heer je geven. En wat gij op aarde binden zult, zal gebonden zijn in de hemelen. En wat gij op aarde ontbinden zult, zal ontbonden zijn in de hemelen. Voordat ik verder ga, mensen. Ik dacht altijd dat het eerst in de hemel begon. Maar God heeft ons autoriteit op aarde gegeven. Daarom is hij begonnen. Wat gij op aarde binden zult, zal gebonden zijn in de hemel. En wat gij ontbindt op aarde, zal ontbonden zijn. God heeft ons autoriteit gegeven over rotzooi. Toen verbood hij met nadruk zijn discipelen aan iemand te zeggen: hij is de Christus. Bijna mensen, het is Bijbels. En dit is een openbaring die Petrus krijgt over wie Christus is. U hebt allemaal antwoorden gegeven, maar de antwoorden die u gegeven hebt, u weet haast niet wat die antwoorden betekenen zelfs. Wie is de Zoon van God? Wie is hij? Wie? Huh? Wie is de Zoon van God? Wie is de Zoon van God? Is dat een van de drie eenheid? Aha. Wie is de Zoon van God? De Christus. Noem zijn naam. De Christus. Ben je zeker? Ja, Jezus Christus. Nee. Wie is de Zoon van God? Christus Jezus. Luister, wat heeft Petrus gezegd? Kijk, luister, ga verder. Simon Petrus antwoordde: Gij zijt de Zoon Christus. Gij zijt de Christus. Er staat geen Jezus daar. Christus is de Zoon van God. Jezus is het kind. Het kindje Jezus. Daarom staat er geschreven in Jesaja: de maagd zal zwanger worden vanwege de Heilige Geest. En zal een zoon baren. En zij zal hem de naam Jezus geven. Ik heb u een beetje gefokt en u bent erin getrouwd. De maagd Maria zal een Zoon baren. Ze zal een kind baren. En ze zal hem de naam Jezus geven. En ze zal in het Nieuwe Testament, ze zal een zoon baren. En ze zal hem de naam Hoe zal hij genoemd worden? Emmanuel. Staat dat in de Bijbel? Of? Nee, vertel het, hoe had dat hier? Nee. De zoon zal Emmanuel heten, maar dat kind zal Jezus heten. Wauw!
kindje Jezus, de zoon Emmanuel, Christus. Maria kan geen naam geven aan God. Emmanuel bestond er al, was eer ons. Toen de farizeeërs Mozes gevraagd hebben, van wie heb je autoriteit gehad om zo te spreken? Want Mozes heeft ons geleerd. En hij zei, ik was eer Mozes er was. En ze zeiden, hey, deze man, we moeten hem stenigen. Wie is hij om te zeggen dat hij eerder was dan Mozes? Ze begrepen het niet, omdat ze vlees voor zich zien. Maar Jezus heeft Christus legaal gemaakt hier op aarde. Hoe heet u, zuster Nadisha? Hoe heet u? Of als ik aan uw buurvrouw zou vragen, hoe heet zuster Nadisha? Wat zou u zeggen? Nee. Hoe heet zuster Nadisha? Ik geef je de naam. Nee, ik geef je de naam Nadisha. Hoe heet zuster Geneviève? Dan ga je nadenken, hoe heet ze? Ik heb je de naam gegeven. Maar Geneviève, als ik naar haar kijk, dan zie ik dat Geneviève in een lijf zit. Dit lijf heeft een andere naam. Geneviève blijft. Want welke naam gaat de Heer noteren in het boek des levens? Welke naam? Welke naam? Je familienaam? Zolang God jouw naam niet veranderd heeft, zal niet die naam komen die veranderd is, hoor. Zoals je Nadisha heet en je sterft Nadisha, zul je straks wanneer je bij de Bema zit, de grote witte troon, zul je horen, Nadisha! Met een zware stem. Wow, en dan hangt er helemaal vanaf hoe je die stem hoort. Want God kan ook praten en je weet gelijk, ik ga naar de hemel. Maar hij kan ook, Nadisha. Zie je, en dan ga je trillen. Je gaat geen andere naam daar horen. Nadisha ga je horen. Welke naam gaat Petrus horen? Maar hoe heette hij? Simon Bar Jona. Niet koppige Jona, droge Jona. Hij was niet vruchtbaar. Simon betekent onstabiel. Wauw. Als iemand u Simon noemt, Simon, ben je onstabiel. Wauw. Hé, het is Bijbelstudie nu 14. Kijk wat daar staat. Vers 16. Simon Petrus antwoordde en zeide. Simon Petrus antwoordde. Gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. En kijk wat Jezus zegt, vers 17. Jezus antwoordde en zeide. Zalig zijt gij, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed heeft u dat niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. En ik zeg u dat gij, wat zij Petrus zei. En luister goed. Dat gij Petrus zei. En op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen. En de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. Maar Simon Bar-Jona, die was hij eerst. Maar Jezus zegt, jij bent Petrus. Dus wanneer hij straks in de hemel komt, dan zal de Zoon hem niet noemen Bar-Jona. Hij zal hem noemen Petrus. Kom voor. De Heer
zal je niet noemen bij die bijnaam die ze jou gegeven hebben. Toen je op aarde was, en je bent begin tussen. Wie jij de? Dus de Heer gaat daar zitten en zeggen, wie jij de? Nee. De Heer zal je noemen bij de naam. Amen. Ja, u hebt een vraag doen. Ja, en Petra, wat bedoelen ze daar? Hij kom erop, hij kom erop. Petrus, op deze Petra, wie kan op? Hij komt. Maar hij zal je niet noemen Peter. Maar hij zal je noemen Petrus, omdat hij jouw naam veranderd heeft. De Heer heeft jou ouders bijgestaan om jou een naam te geven. En die naam hanteert hij. Maar als hij die naam niet goed vindt, dan verandert hij die naam. En weet je wat? Surinamers zijn goddeloze mensen. Het gaat omkeren. Surinamers zijn goddelijke mensen. Je kan een slip op de tong hebben, hè? Beetje broekoen de, maar een slip op de tong. Een slip op de tong. Maar Surinamers houden ervan om je naam te veranderen. Je moet even op een papegaai lijken. Pokai. Je moet even iets doen als een hondenman. Dat moet vaak. Ik zeg het je dus. Als je ergens in een groep terechtkomt, ze zullen je naam veranderen. Weet je wat? Het is de geaardheid van de Heer om mensen hun naam te veranderen als het niet bij hun past. En Surinamers zijn sterk daarin. Je moet iets doen, die klein. Wat hebben ze gedaan met die Hindoestaanse man die een das aan heeft? Hoe noemen ze hem? Ramdas. Ramdas. Maar hoe staat het met waar hij dan die een das aan heeft? Nee, das min. Dat is min. Dan komen we bij die Creool. Hoe noem je een Creool met een das? Judas. Zie je, wij veranderen de dingen. Maar hoe kan je Judas zijn? Mensen moeten lachen, maar het is ernstig hoor. God heeft gezegd, Barjona. Je zal geen Barjona meer heten Simon, maar je zal heten Petrus. Want op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen. Een Petra is een rots, is een hoeksteen, is een rots dat niemand kan verplaatsen. Geen enkele machine kan dat. Waar kent u die rotsen? Waar zitten die rotsen? Wie kan mij helpen? Als je gaat naar het binnenland van Suriname, dan zie je rotsen in de rivier. En luister, God heeft ze daar gezet. Niemand kan deze rotsen weghalen. Je durft niet. Ze zijn eeuwen daar. Dat is Petrus. Want God zegt, op dit fundament, omdat hij de openbaring van Jezus gehad heeft, heeft God gezegd, omdat je Petrus heet, ben je een fundament. Je bent een rock. Wie kent dat lied over de rock? Nee, die andere. Kom op, de rock, ik zing het zo vaak. Ik ben de rots van levenswater of zo, maar nee. Weet je, als de wind komt, weet je, en als de regen valt, ken je dat niet? Ja, dat. Kinderen zingen het. Dat ken ik ook niet. Ik ken het niet. Ja, Ik ken het niet.
ken het niet. Help mij, ik ken het ook niet. Weet ik niet boven. De rock. Op een rots. Nee, maar dat is niet. Jesus built the rock. I am on the rock. Nee. Kom op, zie je, hoe kunnen ze het vergeten? Precies dat, de rock. De regen komt en we hebben ons huis gebouwd op de rock. Ah ja. Listen, don't. Don't. Een wijsman bouwde zijn huis. Don't build your house on a sandy land. Don't build it too near the shore. It might look a kind of nice, but you have to build it twice, or you have to build your house once more. That's so good. You gotta build your house on the rock. And Make a firm foundation on the solid rock. And when the storms come and go, then the peace of but the peace of God you will know. Don't build your house on the sandy land. Woo! See ya? Don't build your house on a sandy land. Maar build your house on the rock. Solid rock. En dat is Petrus. Christus noemt hem de Petra. Wauw. Op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen. Bent u een Petra? Je bent een hoeksteen. Een hoeksteen kan je niet weghalen van een gebouw. Anders valt het neer. Wauw. Omdat Petrus de openbaring gehad heeft wie de Zoon van God is. Want de Heer wilde horen als zij hem kennen. U wandelt al lange tijd met de Heer. Maar toch als ik u vraag, wie is hij? Weet je het niet. Ja, hij is de Alpha en de Omega. Hij is het begin en het einde. Hij is de leeuw van Juda. Hij is de blinkende morgenster. Hij is Jehovah Jireh. Oh, mooi! Maar wie is hij? You don't know. Hier is er een verschil. En niemand kon dat zien. Hij vroeg, wie zeggen de mensen dat de Zoon des mensen is? En zijn discipelen zeiden, wel, Elia, zie je, zij waren daar qua niveau, geestelijk niveau. Maar Petrus, die was daar. Omdat vlees en bloed hem dit niet geopenbaard heeft. Maar die andere discipelen, die hebben een overtuiging van vlees en bloed gehad. Daarom hebben ze gezegd, Elia, Mozes, een van de profeten. Maar Jezus zei tegen Petrus, vlees en bloed heeft dit u niet geopenbaard. Maar mijn Vader die in de hemelen is. Geest. Wij zullen geestelijke openbaring krijgen. De Heer zegt mij duidelijk toen ik bezig was. Hij zegt, Michel, je weet het thema voor dit jaar is de openbaringen van de Heilige Geest. Is het jaar van de openbaringen, dat wil zeggen, kom je met dingen hier, we gonna know. Kom je met zonde hier, we gonna know. Kom je met verborgen pinda hier, we gonna know. U weet wat verborgen pinda is toch? Het lijkt niet op pinda, het lijkt op iets anders. Maar wanneer je koudt erop, dan proef je pinda. Ze geven het een jasje. Een mooi jasje, dat wanneer je het rolt, dan denk je, oh, is een balletje. Breek het open, ga je zien. Pinda. En zo zijn vele mensen die komen naar de kerk. Rollen ze lekker, dan denken ze, oh, hij rolt lekker,
als de randjes zijn goed, trappen, pap, beta. Verborgen pinda. En vele mensen zijn verborgen pinda. Maar het is het jaar van de openbaringen. Dus ook al kom je mooi hier, netjes gekleed, je ruikt zo goed, je bent goed geknipt, goed gekapt, nagels gedaan, alles, everything done. Hey, we gaan het weten, je bent verborgen pinda. En hier heb ik een hamer. Eigenlijk moet ik een hamer hangen hier. Een moker. Om je te wijzen dat ik hem kapot ga slaan. Wie je ook bent. Want het is het jaar van de openbaringen. Niemand komt meer als verborgen pinda. Daarom zijn ze bang voor deze gemeente. Voor de mensen die kijken. Ja, daarom ben je bang om hier te komen. Ik daag je uit. Kom maar hier, joh, verborgen pinda, joh. Laat mij je kapot slaan. Joh, borreman, kom. Jullie verborgen pinda. Joh, borreman. Ze willen niet komen. Dan schreeuwen ze. Je moet niet naar Apostel Michel Simson kerk gaan. Want hij is met takrusani bezig. Hij is met bakroes bezig. Hij is met libas bezig. Het is die libba in hun die praat. En die bakroes. En die bakroes is bang. Zegt, die kan niet. Oh, zie niet wat deze banna. Ik heb de moeder uitgedreven en ze zijn teruggekomen. Ze hebben gezegd, president, is van. Ik zeg, kom erop. President is genoeg. Nu weer terugkomen. President, kom erop in Jezus' naam. Dus mijn mensen, het is het jaar van de openbaringen. En wij zullen weten wie Christus is. Amen. Jezus is legaal op deze aarde. Daarom heet hij Jezus de Christus. Christus is niet zijn familienaam of zijn achternaam. Hij is Christus, maar woont in het lichaam van Jezus. En daarom wordt hij genoemd Jezus Christus. Dan ga ik je één ding vertellen. Dit is de openbaring. Zuster Jette, dit lichaam waarin u zit. Dit lichaam is bevoegd om demonen uit te drijven uit een ander lichaam. En uit jouw eigen lichaam. Demonen, they are not allowed. Hoe zeg je dat? Ze zijn niet toegestaan. Ja, het is niet toegestaan voor een demon om te opereren op aarde. Zonder een lichaam. Dus als je in je huis zit en je ziet schimmen en je ziet dingen, wat je doet. Waarom? Het bestaat niet. Want deze ogen zien hem niet. God heeft het zo gemaakt. Wanneer een demon in je huis is, omdat mensen geloven dat een demon zonder lichaam in je huis kan komen, dan doet hij dingen in jouw mind. En dan denk je dat je het ziet. Want waar begint hij? In je ogen. Hij zegt, luister, als je links kijkt, kijkt iemand naar je. Kijk niet. En jij staat. En wanneer kijk je niet. Niks. Hij heeft het al gezet in je mind. Die Satan heeft dat ook gedaan met mij toen ik jonger was in de Heer. Ik moest gaan werken. Ik werkte in het laboratorium. En ik ben laat thuis gekomen, want ik moest volleyballen. Je weet, ik heb volleybal gedaan. Dus ik kom laat, 12 uur, half 1 kom ik thuis. En ik heb mijn jas nog niet gewassen. Want ik was het hele weekend ben ik weg. Dus zondag moet ik mijn jas hangen. Maar ik kom thuis. En ik zet mijn fiets naast het huis. Onder een balkon. En eigenlijk, het lijkt alsof iemand zegt, kijk daar. En ik kijk zo. Woep. En ik zie een opa staan, tot hier zo gesneden. Hij zweeft met een vel, kijk hem hier. Met een vel.
En ik zeg, wup. Ik heb die fiets gelaten, ik ben naar binnen gerend en zo'n beetje, ik heb die deur gesloten. Heb ik mijn jas gewassen, ik was het vergeten. En nu heb ik hem mooi alles gedaan, gewassen, weet je, uitgewrongen. En nu moet ik naar buiten. En, hey! Nu dat ik die stap mag, weet ik. There's something there. Er is niets daar, maar in mijn mind is het er. Dus weet je wat ik doe? Ik maak die deur zachtjes open, en ik kijk naar buiten. En ik zie niks daar waar hij stond, en ik stok mijn hoofd nog verder naar buiten, niks. En weet je wat ik doe? Ik maak die deur open en ik rijd met 2 knippers in mijn hand direct. Tak! Oh, ik naar binnen. Ik maak die deur dicht en ik zet in kalm op iets. Dus moet je weer kijken aan spanning. Niks is daar. Naughty. Oké, is dat niet genoeg? De hele avond wappert mijn jas. De hele avond. En weet je wat gebeurt? 's Morgens. Ja, ik moet me kleden. Hè? Ik weer. Weet je hoeveel inspanning ik gehad heb om mijn fiets buiten te zetten, mijn jas te halen en het was niet helemaal droog, dus je weet het, je had het ook gedaan. Ziet er eigenlijk uit. Ja. Als je ziet hoeveel stoom eruit kwam. Toen was er nog geen stoomstrijkijzer. Zie je? Ze hebben van ons afgekeken, deze mensen. Hebben ze een stoomijzer gemaakt. Het is half gedroogd, want als ik op de fiets ga droogt het verder. En ik maar rijden. En terwijl ik thuis kwam, dat was 3 uur, moest ik weer denken, hé, is hij daar? Mama's zoon. Het is hier gebleven. Het is een bolwerk. Het is een bolwerk. Mensen nodigen me uit. Zeg, pastor, u moet thuis bij me komen, maar als u op die bank gaat zitten, pastor, dan moet u kijken voor jou. En daar rennen ze overal. En wanneer je gaat zitten, dan zit de persoon naast je, kijkt de persoon. Ja, pastor, maar let op hoor, pastor. Look, kijk. Not bakbroodjes. Niks. Ze mogen niet opereren op deze aarde. En jij hebt de bevoegdheid om hun uit te drijven. Weet je, wie weet wat het is om een lichaam te hebben? Wie weet het? Wie? Mag ik u? Is Bijbelstudie. Wie weet wat het is om een lichaam te hebben? Wie weet het? Wie? Ja, Chris? Ja, Jezus Christus. Hij weet. Wie nog meer? Jezus Christus is de belangrijkste, hij weet het. Maar wie nog meer? Kom op mensen! Praat met me! Is de openbaring! Wie weet het nog meer? Ja, God, de drie eenheid, die weten. Dus God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest, die weten het. Maar wie nog meer? Wat? Nee? Wie? Wijzelf. Waarom ben je bang om het te zeggen? Wijzelf. Wij zelf! Jij woont in het lichaam. En dit lichaam is bedoeld voor hoeveel van u? Ja, hoeveel van u? Jij alleen? Oh. De Heer heeft ons gemaakt om in dit lichaam te wonen. Maar hij heeft ook plaats gecreëerd voor de Heilige Geest om in je te wonen. En weet je wat? De duivel heeft die plaats gestolen van vele mensen. De duivel weet niet wat het is om een lichaam te hebben. Hij heeft nooit een lichaam gehad. Daarom toen hij in de hof was, wie heeft hij gebruikt? Slang. Oké, waarom heeft hij die slang gebruikt? Hij heeft die slang gebruikt, we hebben nog steeds over de openbaring hoor mensen. Hij heeft de slang gebruikt omdat de slang legaal was op deze aarde. De slang was van aarde gemaakt.
Dus de slang is nagegaan het dierenrijk en heeft de slang gevonden omdat de slang op hem leek. De slang deed als hem. Heeft hij gezegd, ik heb gezocht. En die slang heeft gezegd, hier ben ik. Weet, toen je verliefd werd toch? Je was toen jonger. Maak je allerlei dingen met je tong. Weet je, je kan om een soort zang met je gezicht, alles. En dat deed die slang. Die slang was verliefd op die duivel. En heeft zijn lichaam gegeven aan die duivel. En die duivel is met dat lichaam gekomen bij Eva's lichaam. Om dat lichaam te verleiden tot zonde. Alleen dat dat lichaam vernietigd kan worden. Maar Satan weet niet wat het is om een lijf te hebben. Alle andere dingen met een lijf die weten dat, behalve Satan. Want hij kwam als een bliksemflits naar beneden. Wat denk je dat die Satan wil? Die Satan wil ook jouw lijf gebruiken. Om in te komen en ook te praten als Jette. Ik ben Jette. Zie je niet dat ik Jette ben? En dan denk je, oh Jette. Maar als je goed kijkt, dan zie je plotseling Jette's ogen naar achter gaan. Dan zeg je, no, die zijn nou Jette. Dan hoor je plotseling een andere stem. Non Jette. Monster. Omdat hij zich niet kan verbergen als jij als eerlijk persoon, als een rechtmatige eigenaar van een lichaam, komt en verschijnt bij een duivel. Je hoeft je pastor niet nodig te hebben. Natuurlijk ga je niet aan een boomkamp zo wie die doen en allerlei dingen en je gaat, maar met een blok alles zijn. Nee, luister. Hoe kon je? Ga niet. Maar als plotseling iemand voor je staat in de metro en plotseling komt iemand, wat doe je? Ik bestraf je in de naam van Jezus, je duivel, je. Jij zelf zal schrikken. Je mist je perron. Zie je? Maar wij zijn bang. Bangelikken zijn wij. De Heer heeft gezegd, ik heb je autoriteit gegeven om op en over Het hele legermacht van de Satan. alles heb je. Schorpioen en slang. Want Jezus heeft het gedaan. Want Christus was in hem. En Jezus is gestorven. Niet Christus is gestorven, maar Jezus is gestorven aan het kruis. Want hij is gekomen als de Zoon des mensen om te sterven voor de mensheid. Maar hij had Christus nodig. Ik zeg het je. Wij hebben de Heilige Geest nodig en dat is de Christus in ons. Wij moeten plaats maken voor deze Christus. Deze Heilige Geest om in ons te komen wonen. Opdat wij kunnen overwinnen. Want zonder hem zul je nooit overwinnen. Zonder hem ben je verloren. Zonder Christus heb je geen leven. Zonder Christus ga je naar de hel. Zonder Christus heb je niks op deze aarde. Ik zeg het je, als je Christus nog niet hebt aangenomen, neem hem aan. Neem hem aan. Neem hem aan. Hij is je verlosser. Hij is je zaligmaker. Hij is je geneesheer. Hij is je bevrijder. In Jezus' naam. Amen. Amen. Dat is Christus in ons. Zie je? De openbaringen die luiden dat Satan Eva gebruikt heeft. Maar God kwam niet ertussen. God keek vanuit een hoek. Terwijl hij met Adam sprak, zag hij die hele film wat de slang zei tegen Eva. En God zag het en God deed niks. Wie weet, waarom heeft God niks gedaan?
gewil heeft toch? Eigen wil heeft gegeven. Nee. Omdat? Nee. Wat is het plan? Wat Wat is het plan? Nee. Ik wil bijna wedden dat geen van jullie dat weet. Hij had ze gewaarschuwd, nee. Is het hoor? Waarom deed God niks toen de slang Eva verleidde? Wat is big zuster? Wat hebt u gezegd? Omdat? Je bent zo warm dat je broma bij de zuster. De Heer heeft de mens heerschappij gegeven. Maar oké, ik ga het nog verfijnen voor jullie. God heeft niks gedaan omdat hij zijn woord nooit breekt. Hij breekt zijn woord nooit. Dan ga ik het je uitleggen. Als God tussen Eva en de slang was gekomen, was hij illegaal. Ik weet dat dit is gonna blow your mind. God is wat? God is wat? Met de hoofdletter G, hij is? Hoofdletter G, hij is? Hoofdletter G, hij is? E, hij is? Hoofdletter G, E, hij is? Nee, hoofdletter G, E, hij is? Geest! Oeh, hij is geest! Wie vecht tegen wie dan? Vlees. Dus God die keek en zei, hé, ik kom niet tussen deze twee. Maar God zegt nog wat. Want weet je waarom Satan dit gedaan heeft? Satan heeft some intelligence. Satan weet van God. Hij heeft gewoond bij God. Hij kent God. Satan weet van God dat God zijn law niet breekt. Zijn wetten niet breekt. Als Satan zo zou komen zoals hij is, zou het illegaal zijn. Maar hij heeft het lichaam van de slang geleefd. Dus God zegt is goed. Niet dat hij gewonnen heeft. Maar God zegt is goed. Satan, wat denk je dat je gedaan hebt? Denk je dat je deze vrouw kan vernietigen? Hij zegt luister. Hij zegt Satan luister. Dit wat je gedaan hebt. Ik geef je een bepaald punt voor. Maar de Heer heeft gezegd, luister. Dezezelfde vrouw in het vlees, dezezelfde vrouw die jij gebruikt hebt om de wetten te overtreden, dezezelfde vrouw ga ik gebruiken om mij een lichaam te geven. En dit lichaam, daarin zal ik gaan wonen. En ik zal jouw kop vermosselen. Ik zal jouw kop vermosselen. Zie je daar? Deze openbaring is je voorbij gegaan. Want de maagd zal een zoon baren. En ze zal hem de naam Jezus geven. Wat betekent? Redder en verlosser. En dat lichaam heeft de Heer de slang al lang beloofd. Of Satan. En Jezus kwam als mens op aarde. En hij ging wonen in dat lichaam. En hij heeft de Satan zijn kop vermorseld. Maar één ding zou de Satan ook doen. Wat zou de Satan doen? De heel wat? Verbrijzelen. Maar hij zal de Heer Jezus zijn hiel niet kunnen verbrijzelen tijdens zijn leven.
Waar heeft hij zijn hiel verbrijzeld? Aan het kruis. Op de, ze noemen het de kale, hoe noem je dat, broer Marino? De schedel. Daar hebben ze zijn hiel verbrijzeld door één grote spijker in beide te zetten en te slaan. Die spijker is dwars door zijn hielen gegaan en het is verbrijzeld. Maar is dat vieze vuile slaan. Dat moest gebeuren. Maar Jezus heeft hem de kop vermorzeld. Omdat hij was legaal door Jezus. Dus Christus heeft gehandeld. En heeft de slang zijn kop vermorzeld. Door ons de sleutels te geven. En daar ga ik nu naartoe. Door ons de sleutels te geven. 18. Maar ik zeg u dat gij Petrus zijt. En op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen. En de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. Ik zal u de munten geven van het koninkrijk. De munten, hè? Ik zal u de sleutels geven van het koninkrijk der hemelen. En wat gij op aarde binden zult, etc. Ik zal u de sleutels geven. Welke vrouw geeft makkelijk haar sleutels weg? Welke vrouw geeft makkelijk haar sleutels weg? Een vrouw heeft heel veel sleutels. Een vrouw geeft niet makkelijk haar sleutels weg, maar als ze weggeeft, geeft ze alles in één keer. Maar een man, voordat je denkt, heeft hij zijn sleutels weggegeven. Een vrouw zit in problemen. Hij zegt, kom bij me wonen, kom, er is genoeg plaats. Maar laat een man in nood zijn en een vrouw, een alleenstaande vrouw, hoort dat. Ze loopt voorbij. Hij zegt, want wat doe ik met een man in huis? Maar een man heeft niks te maken. Hij geeft snel sleutels weg. Wij hebben sleutels weggegeven. Eva heeft dat gedaan heel snel. En Adam stond erbij en heeft ook zijn sleutels gegeven. Eva geeft hem ook. Dus die sleutels waren weg. Luister, als je sleutels weggeeft, heb je geen toegang tot je eigen deur. Dus Adam en Eva, die zijn buiten opgesloten. In de hof hoefden ze geen kleren aan. Het was daar lekker. Hoeveel graden denk je? 12 graden, 10 graden? 28, 30. No, dat was te heet. 24, 16, tussen 16 en 20. Dan kan je met je blote lijf, zweet je man. Je transpireert niet. Je hebt het ook niet koud. Is lekker. Adam en Eva hadden geen kleren aan. De temperatuur was prachtig. Maar nu dat ze de sleutels hebben weggegeven, moesten ze eruit getrapt worden en kijk. Buiten de deur heb je het koud en daarom zochten ze bladeren. Negers! Luister, voor zowel een man als een vrouw is dat schandelijk dat je schaamdeel gezien wordt. Je kan het wassen, je kan het scheren, je kan van alles doen. Is netjes. En toch wanneer het naakt is. Dus mensen hebben niks te maken om hun beeld te laten zien dan. Jullie, ze keren om. Mag je die snee zien? Maar voor je niet. Ik zeg het je. En die schande heeft ze eruit gezet waardoor ze gezien hebben. Er moest een vierde aap zijn. Die ene deed zo. Of nee. Horen. Zien. En zwijgen om. Zwijgen en. Er moest een vierde aap zijn. De mens heeft gelijk gezien. We hebben gezondigd. Buiten was het koud. Heel koud. Heel koud. Heel koud. Het was heel koud.
Want ze hebben de sleutels weggegeven. Luister, in Suriname als je de sleutels weggeeft, kan je nog shutters weghalen. Suriname is snel. Je drukt hem open, je trekt die shutters weg en je bent binnen. 1 of 2 shutters, weet je, ben je in je eigen huis. Hier in Nederland, vergeet je sleutel. Wie moet komen? De sleutelmaker. En weet je wat, de sleutelmaker, die kan een dief zijn. De sleutelmaker, die kan een dief zijn. En velen van ons, wij zijn onze sleutels kwijt. Wij zijn onze sleutels kwijt. Wij hebben onze sleutels gegeven aan Satan. En dan zijn we buiten opgesloten. Wat gebeurt met je? Je staat in de kou. Als die deur open gaat, kan je zelfs niet, bijna kan je niet erin. Want je bent stijf. Want je staat de hele tijd. De Heer Jezus is gekomen om de sleutels te halen en te geven aan ons. Dat zijn de sleutels van het koninkrijk. Jezus is naar de hel gegaan om ons te geven. Alleen dat wij begrijpen wat het koninkrijk betekent, wat het inhoudt. Daarom heeft hij gezegd, wat gij hier op aarde binden zult, zal gebonden zijn in de hemel, is een sleutel. Wat gij ontbinden zult op deze aarde, zal ontbonden zijn in de hemel, dat is een sleutel. Wat jou geopenbaard zal zijn op aarde, zal geopenbaard worden in de hemel, dat is een sleutel. Wat gij om de Heer bidt, hier op aarde, zult gij krijgen vanuit de hemel, dat is een feit en het is een sleutel. Is een sleutel. We hebben vele sleutels gehad. We hebben vele sleutels gehad. Maar wat doen wij ermee? Wat doe je met een bos sleutels? Een kindje, zal het een beetje zwaar zijn. Wat doe je met zoveel sleutels? Zoveel sleutels, man. Sommige mensen houden ervan om met veel sleutels rond te lopen. Dan hangen ze het hier. Overal wat ze doen. Ze houden ervan. Iedereen hoort dat je komt met sleutels. Ja, huismeester. Ja toch? Iedereen hoort dat je met sleutels komt. Is toch een geweldigheid, want waarom? Hij voelt zich geweldig. Hij is trots erop dat hij de enige is op dat moment die alle deuren kan openen. En dan wanneer je daar staat en je vraagt hem, mag ik binnen? Ja, waarom moet je binnen? Gaat hij je 1000 vragen stellen en dan nog neemt hij die sleutel niet om het open te doen. Als je sleutels hebt, mag je trots zijn. Daarom, wat gebeurt er wanneer je huis krijgt? Ze overhandigen alles en ze zeggen, kijk, hier is de waskamer, hier is het toilet, daar is de opbergruimte, daar is je washok en noem maar op. En zei, oh ja, mooi. En wanneer ze klaar zijn, zeggen ze, hier is de sleutel. En wanneer je die sleutel genomen hebt, kijk je hier, yes! Want van alles zijn de sleutels het belangrijkste. Dus je kan alles krijgen van het huis. En toch zeg je, ja, oké, is goed, ja. But where are the keys? De sleutels. De sleutels. Wat gebeurt er als je sleutel verloren hebt? Paniek. Maar als je een zak rijst verloren hebt, of kip is gevallen op straat, of je groente is gevallen, ik ga aan de koop. Gisteren kocht ik fruit. En ik heb 2 appels gekocht. En ik betaalde en die ene rolde gewoon. Brrr. Ik zeg, laat het maar. Die mevrouw zegt, gaat u ene? Ik zeg, ja, 1. Ik ga die meenemen. Ze heeft het gewoon daar gezet. Ik dacht bij mezelf, joh, Abra, joh, wegwezen, man. Ze wil niet komen. Blijf daar. Ik ga niet wegpikken. Want de honden lopen ook in de wind. Van alles. Mensen komen met, oké. Maar ik heb me niet betreurd om een appel. Ik heb gewoon gezegd, ik ga weg mijn appel. Maar als mijn sleutel gevallen was,
was de betaling gestopt, was iedereen in die rij gestopt en ik had gezegd, mensen moeten die besluiten, waar zijn mijn sleutels? Ja! Je gaat niet zeggen, kassier, mijn sleutel is gevallen, ik zal het zo meteen zoeken. Hé, kom op, je betaalt niet, je schuift iedereen op. Waar zijn mijn sleutels? Mijn sleutels! Mijn sleutels! En wanneer ze gevonden hebben, wat een opluchting. Want iemand anders kan je sleutels vinden. Zelfs wanneer je 5 euro verloren hebt, je bent het kwijt. Je weet dat het daar gevallen is. Je denkt, het is hier, moet hier zijn, man. Wel, laat maar. Laat maar, ik ga maar. Als iemand het gevonden heeft, dan heeft hij geleund. Heer, ik dank u. Maar als het je sleutels waren, je had alles opgelift daar. Alles. Een keertje ging ik naar Dirk van den Broek in West. En op een of andere manier wilde ik een kaart pakken. 1 euro. Dus op een of andere manier vliegt die euro uit mijn hand en het valt tussen dozen. En ik zei, hé. En ik ga eerlijk zeggen, niet veel dozen waren daar. We hebben alle dozen weggehaald. Ik heb mijn zoon gezegd, jongen, kom, gaan kijken. Geen enkele euro. Ik zeg, hoe zijn we weer gegaan? Dozen geslagen, alles. En iedereen kwam weer kijken, wat gebeurt met deze mensen hier? Ik heb toen gezegd, jongen, laat het hoor, kom weg. We hebben het niet gevonden. 1 euro. Maar als het die sleutel was, had ik al die dozen in de auto gezet. En weggereden naar huis. Ik moest het vinden. Dan zou ik me niet schamen als iemand me zou vragen, hé, mijn sleutel. Mannen, je kan je sleutel niet zomaar weggeven. Wanneer je maag bent, kan je niet zomaar geven. Mannen, nee, je sleutel is van jou. Een nieuwe sleutel mag altijd is. Jawel. Stroef. Is stroef, ja. Je hebt het goed gezegd. Vrouwen, je kan je sleutel niet gewoon zo weggeven. Nee. De Heer heeft jou sleutels gegeven. Geef niet aan iedereen die zegt, Vader, je mag mijn sleutel! Je mag mijn sleutel! Je mag mijn je gooit man met je sleutels, man! Nee! Tenzij iemand het rooft uit je hand, moet je rennen achter die persoon, nak je een koffie met pak een sleutel. Amen. Mensen, dat zijn de openbaringen. De openbaringen wie Jezus is. Hij is gegaan om de sleutels te halen voor ons. En voor de mensen die kijken. Ik wil u oproepen om uw leven te geven aan deze Jezus. Hij is de Heer der Heerscharen. Hij is de verlosser van deze wereld. Hij heeft zijn leven gegeven op Golgotha. Hij is aan het kruis gegaan. Jij hoeft niet meer aan het kruis te gaan. Hij is gestorven voor jou omdat hij jou lief heeft. Hij heeft je zonden gedragen. En hij heeft je zonden zo ver het oosten is van het westen heeft hij ze gezet. En hij gedenkt ze nooit meer. Dat wil zeggen, je hoeft niet meer met die zonde bij hem te komen als jij je leven geeft aan deze Jezus. Hij roept ons op om ons leven te geven. Bekeer je. Denk je dat ik het zoetsappig ga zeggen? Bekeer je. Draai je liefde. Strang aan. Geef je leven aan Jezus. En hij zal jou redden. Jij die met verdriet zit. Jij die met pijn zit. Jij die met achtervolging zit. Jij die met afwijzing zit. Kom en geef je leven aan Jezus. En hij gaat je leven nieuw maken. En ik garandeer jou dat in de naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Hij is de levende God. Hij is geen Jorka. Jorka's zijn dingen die al overleden zijn. Ook al is je moeder de liefste vrouw geweest, je vader dit naar Jorka. Je vader heeft je alles gegeven, heeft je zoveel geld gegeven. En dit naar Jorka. Maar als je moeder nog leeft, is er geen Jorka.
Als je vader nog leeft, is ze geen Jorka. Er kan een Jorka in haar komen, maar zij is het niet. Eer geen dode mensen. Ze hebben geen leven. Ze zijn dood en ze zijn dood. En weet je wat? Ze zijn dood. They are dead. Doe niet als die persoon die stotterde. Heel zwaar. En ze vroegen hem op zijn Suriname. Maar dan van de familie dan. Iedereen dacht maar. Deze dood ook. Iedereen dacht wat dit is. Maar hij bedoelt. Ze maken het goed. Weet je wie dat deed? Dat was Mozes. Hoe is met je familie? Nee, en iedereen dacht alleen de hele familie deed het. Weet je, dit zijn dingetjes om je toch een beetje op te frissen. Weet je, over grapjes mensen. Maar ik ben bloedserieus. Ik ben bloedserieus. Een broertje die stotte niet, maar hij heeft het hoog gezegd, want hij kweekt nu schapen. Ik dacht, wat is kapoe? Ah, ik zei, no, omdat je praat snel. Alle schapen leven, maar je dit. Zie je? Maar wat gij op aarde ontbinden zult, zal ontbonden zijn in de hemel. En wat gij op aarde binden zult, zal gebonden zijn in de hemel. Geef de Heer een daverend applaus. Kom. Halleluja. Ik ben zo blij. Amen.